Ja, Maar niemand gaat weg. Ik vertrouw niemand naar honden toe. Ik heb een vogel gevonden, jaren geleden. Nou, dan kan je hem naar de vogelopvang brengen. Nee, ik vertrouw niemand met die vogel. Dus ik heb hem gehouden. Ik heb nog een vogel gekocht. Ik heb nou 2 vogels. Oh ja. Ik vertrouw niemand. Nee. Qua dieren, hè? Ja. Dus als het echt om dieren gaat. Zoals, Dan ben je denk ik ook van partij voor de dieren, of niet? Nee. Oh nee. Nee. Ik ben een echte VVD'er. Oh, ik hoor dat. Dan wil je naar mij. Dan ben je net als mij. Jij bent ook een VVD? Ja, ik ben een VVD. Ik heb op Rutte gestemd. Ja, ik ook. Kom. Ja. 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 Nee, ik vind Partij voor de Dieren, ik vind het niet nodig. Jongens, door in een bak. Er zit met 2 man. Ja. Ik zat er helemaal bij klikken. Ook nog dezelfde partij. Ja. Ja. Oh, pas op, Cindy.